Welkom alweer. Fijn dat we zorgen naar het 5e journaal vooruit Oeras met de handel. En we bestaan op een bijzonder plek. Ja, we staan hier bij de faunapassage die tussen twee pingo's leidt, vlak achter Burgum. Nou, hebben we het al een beetje verklapt? De informatie wordt joerd, het filmpje wordt joerd over Burgum en omstreken. Wij zijn heel blij eigenlijk, hè? Ja, Willem, want we zetten over 2 kilometer. Het gaat hartstikke goed. Dit is de aansluiting zeg maar, van de gemeente Dongerendeel eigenlijk op de centrale as. Hoe kom je er nou toe om het op deze manier in beeld te brengen? Als ik iets vertel hier, of het gaat ergens over, dan heb ik onmiddellijk daar een plaatje bij. Dus ik ben een beelddenker. Ik heb van mijn leven nog nooit een boek uitgelezen, dat ken ik net. Maar als iemand iets vertelt, of ik lees iets, dan krijg ik onmiddellijk daar een beeld bij. Dus het beeld is voor mij eigenlijk vrij duidelijk dat ik dus werk aan voel. Hoe de geschiedenis zich ontwikkelt. En vandaar dat die draaiing erin zit van het tijdsbeeld. En dat alles verandert in deze wereld. Nou is het een opdracht van de provincie, maar dan komt het doek aanstaan in het stadhuis van Dongerendeel te hingen. Ja, eerst iets aan dat de opdracht van de provincie Savi dat we zelf de locatie uitkiezen mochten. Maar later toen vond ik het toch eigenlijk wel mooier dat ik van de aansluiting van Dongerendeel iets deed. En ik denk dat ik te meidzen hiermee dat ik hier natuurlijk mijn galerie al heel lang heb. Hoe lang doe je dat om zo'n schilderij te maken? Ja, dat is altijd een lastige. Het is net zo dat ik morgens van werk kom en ik begin onmiddellijk te schilderen. Eigenlijk juist helemaal net. Dus ik begin altijd heel relaxed. En in de rest van de dag dan begin ik daar eens een keer aan. En het is wat moeilijk in tijd uit te drukken omdat ik met tussenpauzes eraan werk. Ik werk met lagen om elkaar heen. Houd ik in dat de eerste laag dan haast altijd wat droog wezen moet voordat ik met het tweede begin. Dus ik ben meestal met 2 schilderijen tegelijk bezig. Dan kan die oren intussen daar even een schofje droogje en dan kan ik daarmee weer mee verder. Willem, we gaan niet zo mooi dat we 2 kilometer te pakken hebben. Maar het alternatieve vervoer, hoe is die daar nou zien hoor? Nou, ik vind het heel bijzonder, het alternatieve vervoer. We halen prachtige dingen betocht. Ben ik al heel veel mensen die dit zich aanjoen. En we zitten hier in een hele mooie bus. En deze is zelf hees waarschijnlijk ook mij ervan. Het is echt nostalgie waar we in zitten, maar wie vreeg je de man even daar de bus van is? Ik ben Jelle Baartema en deze bus heb ik al hier of 6 jaar in bezit. En hier van 1961. En ik ken een sectie personen in. En die dag wil je ook wel mij rijden met deze bus? Ja, dat lijkt me heel mooi daar. En je gaat net al in de oude bussen, maar wat doe je in het leven? Ik ga een rijdekkerbedrijf, mijn man of 10 personeel. En trainen ook de provincies, werken we in Prutten. Nou, dat willen we dan graag van dichtbij bezien. Mijn naam is Paul Eiking en ik ben werkzaam als omgevingsmanager bij Combinatie Nijdam. Een omgevingsmanager die zorgt ervoor dat wij alle benodigde toestemmingen en vergunningen nodig hebben om alle werkzaamheden te kunnen doen. Dat is mijn eerste taak. En als we dan al die toestemmingen hebben, dan zorg ik ervoor dat ook de omgeving weet wat we aan het doen zijn. Dus wanneer gaan we aan de slag, wat gaan we doen, hoe ziet globaal de planning eruit. En als er, laten we zeggen, straten afgesloten moeten worden, dat mensen weten van wanneer het is en wanneer ze er weer overheen kunnen. Nou, aanvankelijk waren mensen denk ik best wel sceptisch over het hele project. Maar ik denk gaandeweg zien ze toch ook de meerwaarde. En ik moet zeggen dat ik loop veel buiten rond. En dat is ook het voordeel als je, laten we zeggen, bewonersbrieven verspreidt. Dat je mensen spreekt. En dan zijn mensen er ook wel enthousiast.
Ze zien ook de meerwaarde en dat er ook zorgvuldig gewerkt wordt. Dat er ook een mooi project voor terugkomt. Dat er ook aandacht is voor natuur. Dus mensen zien ook wel... Ik krijg echt positieve reacties op het hele werk. We staan hier op het stukje van de centrale as tussen de Hillemaweg en de Zomerweg. En we staan hier nu bij een zogenaamde faunapassage. En dat is een passage die het mogelijk maakt dat beschermde diersoorten de weg kunnen passeren. Dus de centrale as snijdt als het ware door het gebied heen. Maar door dit soort voorzieningen te maken kunnen toch beschermde diersoorten van de ene kant naar de andere kant. En dat is met name bij deze situatie heel bijzonder, want hier praat je over een verbinding tussen twee zogenaamde pingo-ruïnes. En wat hier zit is bijvoorbeeld de zwaar beschermde waterspitsmuis. Om die populatie in stand te houden is er een kunstwerk gebouwd die het mogelijk maakt dat de beestjes van de ene kant naar de andere kant, dat die wateren in verbinding staan, waardoor die populatie in stand kan blijven. Nou neem ik aan dat de waterspitsmuis niet de enige muis is die hier gebruik van gaat maken. Nee, dat klopt. Dat zijn ook allerlei andere kleine zoogdieren die hier gebruik van maken. Daarom is er ook een zogenaamde droge loopstrook en een natte strook, zoals we dat hier noemen, een natte zone. En beide diersoorten kunnen dan daarvan gebruik maken. De mensen zien al een heleboel wat er hier in de omgeving gebeurt. Wat voor vragen leven er nog bij de mensen? Nou, wat je bijvoorbeeld merkt is bij de bouw van de onderdoorgangen onder de centrale as door. Daar gaan wij tijdelijk altijd grondwater onttrekken. En mensen zijn dan ook benieuwd naar van, ja, wat betekent dat voor mijn object? Dus vandaar dat wij ook voorzorgsmaatregelen nemen bij de woningen. En mensen informeren over wat we gaan doen zijn en waarom het grondwater onttrokken moet worden en waar het voor bedoeld is. En wat je nu ziet, we gaan nu langzamerhand richting de zomer, richting laten we zeggen, oplevering van een aantal onderdelen van de centrale as. Dat mensen ook willen weten van, nou, hoe gaat het gebied er nou straks uitzien? Qua inrichting, we zijn nu volop bezig met het park bij Burgum. En het gebied rondom de ijsbaan. Nou, daar komt binnenkort ook een informatieavond over. En dan laten we zien hoe gaat het worden en hoe gaan we het aanpakken qua werkzaamheden. Een van de deelnemers onderhandelsroute is Riedekker Jelle Batema uit Semar. Waarom door je mij onderhandelsroute? Nou, het is een stukje promotie van het bedrijf en het had ik wel weer wat... om het initiatief van hier kwam en dat jij ik. Nou, ik denk dan ook mij. Wat doet Batema voor werk? Ik ben rijdekker, timmerwerkzaamheden, oeleboorden, meisje wel leren. Hoe zag jou het idee van 1 oktober van jou? Wat houdt dat van jou in? Nou, ik denk dat het een heel grote braderie wordt. Van nu een kilometer lang. En het is hartstikke mooi dat je dat als mijn wat erop pakken kan. Ja. En ik kan me gewoon melden. Dit is een wat andere manier om een dik te epenen als oors natuurlijk. Het is geen lint knippen. Wat vind je ook van deze manier van een dik op een ei epenen? Ja, zo, het verkeer maar terug in. Dus hier kan het heel afsluiten worden. En zet nog een stuk is clear. En dan kan daar mooi zo'n evenement ophouden worden. Nou ben je al een van de deelnemers. Had je ook van een soort collega's van jou die tech bijdogen? Nee, nog net. Maar ik zal er wel alleen mee gaan doen. Er is nou 2 kilometer vol. Maar nog een kilometer worden, dus je gaat nog wat zendingswerk te doen. Nou, ik zal wel in een balsje opgooien, ja. Je zit nou vlak bij de centrale as. Wat is je werkterrein? Het werkterrein is tegenwoordig provincies. En wie oorskoek op en wij komen hier voor het. Maar nog maar geen eens omreden of net. Het zal ik net beter van worden, maar het wend ik wel weg. Maar had je nou het idee dat de centrale as, want jou zit toch een beetje onder het eind van de centrale as, dat er voor jou nog extra voordeel had? Ja, wil ik in Dokkum zeggen, maar je staat hier de centrale en je kunt terugrijden. Je bent daar samen in het noorden bij. Ja. Dus jou denkt wel dat de centrale as voor jou het bedrijf beter bereikbaar maakt van orde bedrijf en ook van orde mensen? Ja, maar staat nou weer goed ik net terug in. Of naar Dokkum moest niet burgen, dan moest niet al van tevoren nou ja dat voortgaan. En nu is het aan op oude wij en je kan rijden. Wat zou jou het publiek op die 1 oktober nou zelf te kennen wat ze nog net weten van Rijdekker? Nou, hoeveel doggen op dak? Misschien een standje dat zei van ik liet het in oud aanbod zien. Zei iets. En wat promotiemateriaal en wat oeleboorden. Hoe die mandje en welke soorten wat er binnen. Waarom had een borkerij eens oeleboorden? Oele zei het al. De oele zit er vaak achter. En het is ook bij de 10 jaar oelesprong. Dat is een treesprong. Dus het is een treehoek op het dak en dat neemt ik oele. Oeleboer, oelekoer erachter breden. Ja.
Bouke, wat een mooi plekje. Want wat hadden we vroeger het aan om achter in de bus te komen bij het squalreisje? Nou, de andere plakken zijn net belangrijk, maar je moest naar achterin zetten, hè? Ja, wie het wel het mooiste plekje. Maar ik bij deze aflevering, je hebt weer een prijsvraag. En die prijsvraag is nog, Bouke? We willen graag weten wanneer het Roemwij om geriep iepengaan is. Dit is even nadenken, het is een kostje alleen, maar wie jaren graag van hem en dat antwoord zo werd te bieden op het mailadres wat in beeld komt. Zo, dan ben we aan het einde gekomen van het 5e filmcall daar. En wij zijn hier op het eindpunt van de route. Wij precies, Bouke? Hier zijn we bij het aquaduct bij Burgum. En dit is het eindpunt van de route, maar ook het eindpunt van deze aflevering. Graag tot de volgende keer.